Het wordt steeds duidelijker dat raadsleden in Terneuzen onder druk zijn gezet bij de kwestie rondom het AZC. Als je druk ervaart bij het stemmen, dus als je niet in vrijheid je stem kunt uitbrengen, dan is eigenlijk, zou je kunnen zeggen, de democratie in het geding. En ondertussen houdt de burgemeester van Terneuzen het voor gezien. En verder vandaag. Er komt extra geld voor verduurzaming. En er zijn zorgen bij boeren over laagvliegende helikopters. Goedenavond. De komst van een AZC in Terneuzen zorgt al langere tijd voor de nodige hoofdbrekens. Maar totaal onverwachts was daar gisteren het opstappen van burgemeester Van Merriënboer. In zijn ontslagbrief zegt hij de indruk te hebben dat raadsleden onder druk zijn gezet bij het nemen van een besluit over het asielzoekerscentrum. En dat verhaal wordt vandaag beaamd. Terneuzen, een dag nadat Van Merriënboer bekend maakte op te stappen als burgemeester. Geschrokken dat de burgemeester weggaat? Zeker, inderdaad, pas als een donderslag bij heldere hemel. Ik vind het prima, die man die hoort hier niet. Waarom niet? Die moet luisteren naar de burgers, doet hij niet. Er is duidelijke stemming geweest, 13-16. Wat wil je nog meer? Anderhalve week geleden, 16 raadsleden van Terneuzen stemmen tegen en 13 raadsleden voor het verlenen van een vergunning voor een asielzoekerscentrum aan de Handelspoort. De stemming verloopt rommelig. Zo ontbreekt CDA-raadslid Rolf Mobach. Bij een stemming 2 dagen eerder heeft hij de zaal verlaten. Hij voelt zich te veel onder druk gezet om vrij te kunnen stemmen. Ik snap zijn standpunt wel. Op het moment dat jij gewoon je gezinssituatie in gevaar ziet komen door gewoon je plicht te doen als raadslid. En dat komt gewoon in gevaar. Ja, dan snap ik zijn keuze die hij daarin maakt. En hij is niet de enige, blijkt nu. Een raadslid dat niet met naam genoemd wil worden, zegt tegen Omroep Zeeland: Ik heb vervelende mailtjes gehad. Ik heb veel gezegd over dit onderwerp en dat is me niet altijd in dank afgenomen. Het voelde alsof ik de discussie niet kon voeren. Op den duur dacht ik zeg maar niets meer. Ja, dat is eigenlijk heel erg. En verder zegt het raadslid: Ik voelde me niet volledig gesteund. Ik heb het bij het college aangekaart. Ik kreeg te horen, ga maar lekker met vakantie. En dat was het. Ik vind dat we daarin tekort zijn geschoten. Ik praat erover verder met collega Marcel de Kraande. Marcel, die Rolf Mobach van het CDA is dan dus niet de enige die die druk heeft gevoeld dan? Klopt, en dat is ook een van de redenen die Van Merriënboer aangeeft voor zijn vertrek. Hij vindt dat raadsleden gewoon niet vrij genoeg zijn geweest om te stemmen wat ze wilden. Maar had hij daar dan zelf als burgemeester geen rol in gehad om dat beter te doen? Ja, dat had gekund en misschien ook wel gemoeten. Hij is tenslotte voorzitter van de gemeenteraad. En je hoorde het net ook, mensen voelden zich ook niet echt gesteund als ze met een klacht kwamen. Wat gaat er nu gebeuren? Nou, volgende week komt er een besloten en geheime raadsvergadering op initiatief van Hugo de Jonge, de commissaris van de Koning. Hij wil weten hoe zijn mensen nu onder druk gezet. Ik zal voorafgaand aan deze raadsvergadering zal ik 1 op 1 met iedereen spreken. Omdat ik echt wil weten, wat is hier nou eigenlijk gebeurd en hoe is dit nou eigenlijk gegaan? Als hier inderdaad raadsleden zijn die onder druk zijn gezet om maar tegen de komst van zo'n AZC te stemmen, waarmee de gemeente dus niet aan zijn wettelijke verplichtingen voldoet, dan is dat ook iets waar het OM goed op moet gaan letten. Niet alleen burgemeesters, niet alleen de commissaris van de Koning, niet alleen de ministers, justitie en binnenlandse zaken, maar ook het OM. Maar Marcel, dit gaat natuurlijk wel een stap verder, want deze bestuurskundige heeft het ook over het Openbaar Ministerie. Ja, maar dan moeten mensen natuurlijk wel aangifte doen, want we horen nu verhalen over druk. Maar ja, wat is dat dan? Zijn mensen echt bedreigd of hebben ze alleen maar een vervelend telefoontje gehad? En hoe strafbaar is dat allemaal? Ja, terwijl dit allemaal speelt, zit Terneuzen dan gewoon helemaal zonder burgemeester? Nou, gelukkig niet. In ieder geval niet tot die vergadering van volgende week. Het is wel zo, als je zegt, ik ga weg, dan is er eigenlijk ook geen weg meer terug. Dus het is een kwestie van dagen, weken, denk ik. Marcel, dank je wel. Havenbedrijf North Seaport heeft de beveiliging aangescherpt na de dronezwerm die vorige week bij de haven van Terneuzen werd gezien. Het bedrijf laat weten dat er extra wordt gemonitord met radars en camera's. Ook zijn spotters in de haven zelf geïnstrueerd om beter op drones te letten tijdens inspectieronden over het haventerrein. En ondertussen heeft de scheepvaart op de Westerschelde te maken met hinder vanwege de Belgische staking bij het loodswezen en op de verkeerscentrale van Zeebrugge. De staking is onderdeel van een veel grotere staking in België tegen de pensioenplannen van de regering. De Nederlandse loodsen in Vlissingen hebben ook last van de staking en hebben daar inmiddels meer dan hun buik van vol.
Er komt een transitiefonds waar ondernemers kunnen aankloppen voor de financiering van duurzame investeringen in hun bedrijf. Dat fonds is vooral bedoeld voor MKB-bedrijven waar het lastig is om geld vrij te maken om bijvoorbeeld van het gas af te gaan en meer elektrisch te gaan werken of bijvoorbeeld energiebesparende maatregelen te nemen. In het fonds komt in totaal 30 miljoen euro beschikbaar. Het moet niet alleen een impuls zijn voor het klimaat, maar zeker ook voor de Zeeuwse economie. Ik denk dat heel veel gaat inderdaad van fossiel naar elektrisch. Energiehubs, laadpleinen, warmtepompen, batterijen. Dat soort dingen moet je aan denken waar we met bedrijven gaan investeren. Want het zijn natuurlijk bedrijven die een behoefte hebben, die willen verduurzamen. En wij helpen ze daarbij. Het is de portemonnee van ondernemer en daarmee spekken we Zeeland. Want Zeeland floreert bij ondernemers die het goed doen. En dat is precies waar wij bij helpen. Straks in deze uitzending, het is een bijzondere dag vandaag voor de ongeveer 2500 Surinamers in onze provincie. Maar eerst, Defensie heeft gisteren de definitieve kaart gepresenteerd met de laagvlieggebieden. En vrijwel heel Zeeland is daarin aangewezen als gebied waar helikopters mogen oefenen. En ondanks dat iedereen ervan doordrongen is dat er ergens geoefend moet worden, maken diereigenaren zich wel degelijk zorgen. Bij Manege de Kreekrug in Grijpskerken kijken ze met zorgen naar de toekomstplannen van Defensie. Ze waarschuwen zelfs voor het gevaar dat het laagvliegen met zich mee kan brengen. De gemeente Veren heeft veel voetgangers, veel fietsers, veel automobilisten. En normaal gesproken gaat dat allemaal heel gemoedelijk naast elkaar. Maar op het moment dat je een op hol geslagen paard daartussen hebt, ja, daar krijg je grote ongelukken van. En daar zit de angst. Dit is in Gelderland, waar het laagvliegen al geoefend wordt. Volgens Defensie is laagvliegen belangrijk, want helikopters die in oorlogsgebieden hoog vliegen, worden uit de lucht geschoten. En op deze manier blijven ze onder de radar van de vijand. Maar op het moment dat hun dan schrikken van een laagvliegende helikopter, ja, ik weet niet waar dat eindigt. Niet goed. Zij is eigenaar van Anton en voelt zich verantwoordelijk. Maar op de manege staan 44 andere paarden. En daar is zij de baas over. Het is hier heerlijk rustig. En u wil dat dat zo blijft, denk ik. Voor de veiligheid van de paarden, zeker. Maar het gaat om meer dan alleen de paarden. Een paard dat op de vlucht is blind. Die rent overal doorheen. Je moet er niet over denken dat zo'n groep paarden door een groep schoolkinderen heen gaat. Niet te doen. Heel onveilig. Kom alsjeblieft iets anders doen dan laag vliegen. Want we hebben het nu alleen maar over paarden, maar er zijn ook koeien. En die hebben hetzelfde vluchtgedrag. Dierenarts Frank van de Vijver begrijpt de zorgen van deze dierenhouders. Hij weet als geen ander hoe bijvoorbeeld een koe reageert op een voorbijvliegende helikopter. De paniekreactie neemt het hele lichaam over. Dus een bepaald zenuwstelsel wordt zo zwaar geprikkeld door de cortisol ook in de bijnierschors wordt heel hoog in het bloed. En zo'n koe denkt maar aan één ding, vluchten. En no matter what, dus die vliegen zo door de draad. Frank omschrijft een koe als een dier dat goed gedijt bij vastigheid. Als het ineens hard schrikt, kan dat langetermijngevolgen hebben. Ze kunnen even geen melk geven en in extreme gevallen wordt hun kalf doodgeboren. Ze hebben een luizenleven. Ze hebben altijd eten, altijd drinken. Altijd voorspelbaar. Altijd dezelfde boer, dezelfde dierarts. En zo'n helikopter kan dat wel even tijdelijk verstoren. Defensie zegt dat het dit soort situaties wil voorkomen. Maar zegt daarbij ook dat een schrikreactie bij dieren simpelweg niet is uit te sluiten. In Grijpskerken hoopt men dat de helikopters wegblijven. Dus ze zullen overal wel zeggen, ja, liever niet bij ons. Nee, klopt. Daar ben ik het helemaal mee eens. Alleen, ik denk als we op de kaart gaan kijken en op de kaart van Nederland, zitten we hier in Walcheren, nou eenmaal de gemeente Veren, met die grootste paardendichtheid en met al die toeristen en met een klein eiland, met hele kleine percelen, met toch heel veel bedrijven. Die combinatie is voor hier niet mogelijk. Naast de laagvliegplannen heeft Defensie ook bekendgemaakt waar in Nederland bijvoorbeeld de nieuwe kazernes moeten komen. In december neemt het kabinet een definitief besluit over deze locaties. En in 2040 moeten dan de uitbreidingen en de nieuwe locaties allemaal af zijn. Voor de ongeveer 2500 Surinamers in Zeeland is het vandaag een bijzondere dag. Suriname viert vandaag 50 jaar onafhankelijkheid. In Zeeland wordt er bij deze dag stilgestaan met een workshop in de ZB in Middelburg.
Daar leren deelnemers hoe ze een traditioneel Surinaams hoofddeksel moeten maken, de anissa. De anissa kan heel veel betekenissen hebben. Maar wat het belangrijkste is dat men hun expressie laat zien door middel van de vouwtechnieken die in de anissa zijn verwerkt, dus in de katoenen lapstof. De deelnemers werden stap voor stap geholpen met de speciale vouwen en technieken. Het is een stukje van onze cultuur, dus het is ook fijn om het te doen. Kijk, in Zeeland dan hebben we niet zoveel workshops elke keer. Maar het is toch fijn dat het een keertje wordt gedaan. 50 jaar geleden werd Suriname onafhankelijk nadat Nederland er 300 jaar de dienst heeft uitgemaakt. Wat betekent vandaag voor u? Nou, het betekent heel veel voor me hoor. En ik ben eigenlijk trots op de Surinaamse bevolking. Dat ze door al die zwarte bladzijden van de geschiedenis toch hebben doorgezet. Nou, het weer stond vandaag in het teken van buien en soms ook een krachtige noordelijke wind. Wel scheen af en toe de zon hier en daar. Morgen dan zijn er meer zonnige perioden, misschien 's ochtends nog wel een buitje tot ongeveer 6 graden en er staat een wind uit zuidelijke richting. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws vind je natuurlijk altijd in onze app en uiteraard ook op omroepzeeland.nl. Ik wens je voor nu nog een heel mooie dinsdagavond.